Nou zag ik hier net wat kinderen rondlopen. Heb ik van die festivals, heb je van die oordoppen, weet je wel, zodat de kinderen hun gehoor niet beschadigen. Misschien is het handig om bij deze bundel die even bij de kinderen in te doen. Nee, maar ik heb mijn nieuwe bundel, Boodschap voor Liefde, is een bundel met erotische poëzie. En daar wil ik eigenlijk gewoon even een paar dingen uit voordragen. Ik begin met één die in mijn hoofd zit, want ik denk dat dan heb ik gelijk een goede indruk bij de mensen achtergelaten, want de rest moet ik echt uit het boekje lezen. Maar het begint gewoon op een zwoele nacht dat je met je liefje aan het strand bent. Je hebt een prachtige sterrenhemel met een volle maan. En in één keer daar, een vallende ster. Witte streep verlicht de nacht. Ik heb niks meer te wensen. Zie jouw lichaam in vol pracht, ver weg van alle mensen. De nacht zo zwoel, de maan die brandt. Zet ons silhouet goed neer. In een missionaire positie beland. Begeer je keer op keer op keer. De vallende ster krijgt toch een wens, als het aan ons beiden lag. Onze liefde is zo intens, dat het gevoel nooit stoppen mag. Boodschap van Liefde is eigenlijk ontstaan door een dichtersevenement hier bij het station. En dat ging over treintijden, dus toen vroegen ze of ik daar op wilde treden en of ik iets wilde schrijven over treintijden. En dat heb ik net gemist geschreven. Ik moet alleen even kijken op welke bladzijde hij staat. Hier staat hij. Die wou ik graag met jullie delen. Met vurige passie kijken ze in elkaars ogen. Zij moet staan, hij staat al half. Ze bijt op haar onderlip, probeert haar steeds diepere adem te bedwingen. Geen beginnen aan. De coupé kon leeg zijn, zelfs de zweeklucht van die grote ongezond bleekgroene man even verderop kan er niet meer deren. Langzaam raakt zijn hand haar been, streelt omhoog tot net onder haar rokje. Een grensgeval van onzedelijkheid, maar hij kan zijn hand niet stoppen al zou hij het willen. Met een heese stem vraagt ze, of zal ik even bij je zitten? Terwijl ze al langzaam richting zijn schoot beweegt. De jongen slikt de brok in zijn keel weg om ruimte te maken voor haar gestalte. Haar licht bezweet lichaam dat niets anders wil dan duizend van zijn handen tot ze helemaal bedekt is. Terwijl de geesten verstrengelen maakt het lichaam ruimte voor ontvankelijkheid. Liefde. Pure liefde. Jij voor mij en ik voor jou, fluistert ze. Met een stem die de rilling over zijn rug moet laten lopen. De bloesem staat open. Hij doet zijn ogen dicht. Nog nooit heeft hij zo van iemand gehouden. Seksuele explosie van nieuw leven. Onderweg al bestemming bereikt. Niet te vroeg, maar wel te luid. Later zullen ze er samen om lachen. Na duizend kinderen en miljoenen momenten van innige liefde. Als ze 249 jaar waren geworden, samen ouder. Zijn het een jaar jonger. Zij is de ware, hij is verkocht. De gedachte op hol terwijl haar kerstvormige lippen de zijne beroeren en haar tong een eeuwenoud spel met de zijne speelt. Zo moet het zijn voor altijd. En zo zou het zijn als ze de trein niet had gemist. Deze bundel begint een beetje met het stimuleren van de zintuigen. Dus ik wil eigenlijk het onderdeel proeven, wil ik even met jullie delen. Aphrodisiacum. In april opent haar hand. Een glimlach geeft je aardbei. Knoflook in mij maakt me driftig. Ik eet jou. 10 oesters benoemen me de oorsprong van het vruchtbaarheidssymbool. Uit mijn hand lik jij de wijn. Je drinkt mij. Geschoten wild krijg jouw wilder dan ooit tevoren. Dronken van genot, scheurt met je tanden en kreunt. Ik schreeuw van liefde, pers ik in mijn mond. Asperge verdwijnt in de jouwe. We zitten vol, vol van liefde. Aphrodite lacht tevreden. Als prachtig nagerecht zoen ik je lippen. Streel door je haar, kijk naar de hemel en dank voor jou. En dank je! Mijn volgende, weer een verhaaltje. Gaat eigenlijk, je hebt verschillende soorten orgasmes. Lichamelijk, geestelijk. Deze gaat over een kosmisch orgasme. Harmonie heet die. Verstrengeld in eenheid, terwijl de volle maan controle neemt over het water. Water dat het lichaam met klaarheid bedekt en het innige vuur probeert te koelen wanneer ze steeds verder oplaait. Water laat afdrijven naar een spirituele zee waar genot het leven overneemt.
chakras staan open. 7 keer. 7 keer genot ontvangen als Luna je boven jezelf doet verrijzen. Het vuur laait op, los van de grond. Verhoogt de frequentie. Nog 1 verbinding met de aarde in ware natuur gedeelte 2. Sacraal chakra ontvangt. Doet het gebied biedt exploderen van genot. Tinteling mag nooit meer overgaan. Dit is lotsbestemming, ons goddelijk lot. In mensenjaren nooit zo dicht bij godendom geweest. Kreunend, genietend, Olympus overstegen. Kosmos geeft een knipoog uit blijdschap van puur genot. Door intensiteit stormt de zucht uit het diepste van de longen. Oncontroleerbaar ritmisch. Zuchten laat ons zweven. De 12e planeet. Een hemellichaam, samen in 1. Draaiend om onze as, verdeeld in de 4 elementen die ons pure harmonie schenken. Voor dit is het sterrenstelsel gebouwd, naar ons eigen ideaalbeeld, nu bereikt. Steeds hoger, dieper, intenser. Zoveel mag niet, kan niet en is menselijk ondoenlijk. 1 geest verlaat 2 lichamen, wordt opgevangen in een aura puur genot. Lichaam stuurloos, slechts nog goed voor 1 ritme. Voor altijd bestemd zo door te gaan. Gevoel straalt door in 1 geest dat niets anders kan dan hemel ontvangen. Lichaam in shock, schokkend van genot. De 2 nooit kunnen opvangen. Grote ogen kijken elkaar aan als het punt wordt bereikt waar duisternis kosmos verlaat. Heet als de zon, intens als de supernova, als 1 tegelijk. Samen echt leven gedeeld. Gevoel straalt door. 2 raken de grond. Intense zoenen met de gedachten. Samen hebben we de hemel gestreeld. Ik moet zeggen, het is wel makkelijker van papier af. Dat zijn de lettertjes, zijn wat groter, zeg maar. Gewoon de A4'tjes. Je hebt een bril nodig. Ik heb een bril, die heb ik nog. Alleen ik heb hem nooit op, misschien moet ik daar eens mee beginnen. Zelfs de titels kan ik niet zien, jongens. Dit is echt verschrikkelijk. Ah, kijk, die moet ik hebben. Ik wou het graag hebben over... Nou, misschien herinnert iedereen het zich nog wel. De eerste keer dat je met een meisje of met een jongetje de liefde bedreef. Ja, en dan ben je zelf ook een jongetje, hè? Want de andere praktijken, daar begin ik hier helemaal niet aan. Eerste keer. Zoektocht begint. Bandje blijft haken. Het meisje proest, begint te lachen. Jongen kijkt vreemd, snapt het niet goed. Krijgt ook een glimlach als hij zich ontdoet. 2 naakte lijven, samen voor 1. Of het gaat lukken, weten ze niet. Gaan het proberen, spannend op zich. Samen beleven, heel voorzichtig. Puur onaangeraakt, zacht nooit gevoeld. Heerlijk ontdekken, herinnering. Deze mag blijven, al smaakt het naar meer. Het is dit moment. De eerste keer. Wow. Nou. Dan wil ik afsluiten met letterlijk een boodschap van liefde. Zeg maar het titelgedicht van dit boek. Of eigenlijk verhaal. Weer even opzoeken hoor. Ja. Boodschap van liefde. Ze geven licht. Een kleine glimlach op je gezicht. Donkere gedachten verpakt in stilzwijgen bestaan niet meer. Openheid en verlichting te zien in de spiegels die jouw ziel blootleggen. Geen geheimen. Jouw uitdrukking geeft een identieke weergave van wie je bent. Kalmte straalt uit je. Komt naar buiten via je ogen. Je ogen stralen. Ik geloof in liefde. Ben alleen verdwaald in de sombere weg van impulsiviteit. Duistere feesten waarin de schaterlach de nacht bedekt. Lachend dwaal ik af van het pad waar ik voor sta. Raak mezelf kwijt in de fles, in de snuif. Alles om mijn doorleeftijd te stimuleren. Ver weg van de liefde die ik uitdroeg. Tot ik in je ogen kijk. Je ogen stralen. Een duistere waas glijdt van me af. De sluier van ontworteling die iedereen draagt in een nieuwe tijd vol liefde. Licht maakt duister nietig, een illusie die niet bestaat. Mijn hand reikt naar je wang. Ik kijk je aan en streel je. Je wang is zacht en warm. Geen geluid komt over je lippen. Je praat niet, maar houdt je ogen op mij gericht. Je ogen stralen. Een kus om liefde vast te leggen. De momentopname die voor ons voor altijd zal veranderen. Ik weet niet wie je bent, maar ik ken je.
Jij kent mij van een periode die ver achter ons ligt. Een bezoek op de derde planeet, slechts om elkaar weer te vinden. Echte liefde, een wereld te overtuigen. Dat zie ik in je ogen. Je ogen stralen. Een traan in je mooie kijkers, als we onze liefde in eenheid verzegelen. Een moment om nooit weer te stoppen. We herinneren het ons weer. De eeuwen, vele levens die we samen gedeeld hebben. Puur om leven met liefde te overspoelen. Ik zoen de traan weg. De traan die geluk tastbaar maakt. Jij krijgt weer een glimlach en fluistert. Je ogen stralen. Dank.